Ophouden met de winkel troch ziekte. Dat is wat je als ondernemer absoluut net willen. Zeker net als je al 40 jaar in het vak zit. Doch zien Siep en Jelly Bielsma van de dwarfswinkel in Gariep van dat dregen besluit. Siep is namelijk ongeneeslijk ziek. Dat is de intentie ook dat we hier nog 2 jaar trouw en dan zullen we dan wel weer. Maar die 2 jaar die komt er net meer van. En het niks. Ik ben er nog, dus ik ga nog even genieten. En op een gegeven moment toen kon er net meer van voor naar achter in de winkel rennen. En mensen zeggen ik wil dat hij ziek weer. Maar ja, wat doe je? Je komt er net achter. En toen ben we uiteindelijk bij de cardioloog beland. En die zei, ja, je hebt ernstig hartfalen. En toen zei Siep van, nou, en nou dan? Het echtpaar had de kar maken om dogs op ziek te gaan naar een vervanger. Het is natuurlijk ook voor jezelf, ach het komt wel. Maar ja, nou hebben we de beslissing genomen. Dus we moeten nou actief ziekje. En naar je mensen die passie voor het vak hebben. Want dat moest ha. En dan moest passie van mensen ha. En dan had je een geweldige job. Dan had je de mooiste job van je leven, zeg ik altijd. Dat hebben we altijd wel zo ervaren. In de jaren bouwde ik een baan op. We hadden bijna op dezelfde school gehad. Die ben samen naar de kroeg gegaan, die hebben samen dingen beleefd. En die ben ook samen, of net samen, maar die heb ik elke vrouw kregen. En dat verbindt dus ik, privé dingen. Ja, nou hebben ze natuurlijk, wat er al gebeurd is, dat vinden we al heel moeilijk. Dat is heel spijtig, ja, zonder meer. Ik hoop dat Jelly en Siep een mooie opvolger kunnen vinden. Ja. Iemand die, net als zij hier, de winkel wil runnen. En het dorpsgevoel in de winkel wil laten blijven, ja. En dogs is er echt een jachtpunt. In december hopen ze haar een 40-jarig werkjubileum te vieren. Wie zal zien of we dat volhouden, maar we hopen natuurlijk wel dat we een vervanger vinden. En dat we inderdaad misschien in december dat jubileum wel vieren kunnen, inderdaad. Hoe mooi zou dat wezen om dat jubileum in december te vieren, Siep? Ja, heel mooi natuurlijk. Ja, en dan wordt eigenlijk bekend meidje dat we iemand oors hadden. Dat zou natuurlijk helemaal mooi zijn. Maar ja, we zullen wel. Het draait nou, de winkel gaat net dicht. We draaien mooi trouw nou, tot we in een haar. En dan zullen we dan wel hoe het komt.